weet nog wanneer ik het eerst naar Pukkelpop ben geweest. Dat was in het jaar 92. En ik herinner me dat nog goed omdat het jaar daarvoor Nirvana daar was ingevallen voor de Limo Maniacs. En ik ongelooflijk spijt van had en heb dat ik daar niet naartoe ben kunnen gaan. Dus ja, 92 ben ik de eerste keer geweest. Ik ben altijd naar festivals geweest met mijn ouders. En ik ging ook altijd naar Blues Peer elk jaar toen ik jonger was. Dus ik heb festivals. Ik heb altijd al muzikant willen worden en zo het gevoel van misschien ooit daar staan en zo. Dus ja, dat was heel fijn toen dat voor de eerste keer gebeurde eigenlijk. Dat wist ik niet. Nadat jij me juist hebt verteld. Ik wist niet dat wij de eerste Limburgse groep waren die op Pukkelpop ooit heeft gestaan, maar ik weet wel nog hoe dat we zijn in het telefoontje dat ik kreeg de dag voordat we met Evil Superstars dus moesten optreden, dat we moesten invallen voor een groep Ash, geloof ik. En ik weet nog dat echt wel was van oh my god, we staan op Pukkelpop, dat is ongelooflijk. En ja, heb ik weinig geslapen die nacht, maar en dat was ook letterlijk heel straf, omdat we wandelden het podium op en een heel tent vol met mensen die roepen en dat was een heel speciaal gevoel. Nee, je beseft dat wel hoor. Dus dat is echt, vooral de eerste keren is dat echt fenomenaal. Je ziet die mensenmassa zoals ik zeg en ja, dat is iets heel speciaals. Ja, we made it. Niet echt, maar wel zo van, ja oké, hier behoren we thuis. Zo van, tussen de andere bands, toch wel een trots gevoel om tussen al die groepen te staan waar je dan ook naar opkijkt en naar luistert en zo. Ik was toen ook heel jong, dus dat was dan nog een extra dimensie eraan. Ik herinner me nog de zon die erop kwam of zo, mensen lopen dan de wei op en die schuiven aan bij het podium. Ja, voor de rest. Ik speel eigenlijk liever in een club, eigenlijk, in een tent. Dat is meer intiemer en het geluid is beter, vind ik ook. Dus ik weet dat ik bijna elk jaar sinds 92 dan, of 93 heb op Pukkelpop gestaan. Met een of andere outfit, maar met een of andere band. Maar het volgorde en zo. Ik zou het zelf eens moeten bekijken of zo op het internet. Dus dat is klassieker, hè. Dat is gelijk de Tour de France of zo, hè. De Ronde van Vlaanderen. Dus daar wilt je bij zijn, dat slaat je niet af, zoiets. Dat is super. Echter, Pukkelpop, die wordt heel, heel erg gewaardeerd in het buitenland. Echt, omdat dat is wereldniveau, hè. Ik bedoel, die artiesten worden daar ongelooflijk in de watten gelegd. Het is echt heel professioneel allemaal en het is, alles is daar goed eigenlijk, dat is heel relaxed. En wat eigenlijk toch niet evident is, omdat je met zoveel artiesten zit. Ja, dat is een hele onderneming eigenlijk. Maar dat is echt dik in orde hier in België. Ik heb op elk podium denk ik gestaan, maar ik weet niet of ik in een tent heb gestaan ooit. Dus ik ben wel blij dat ik dat ook aan het lijstje kan toevoegen. In de tent. Tweede thuis, dat is bij mijn moeder. Dat is mijn tweede thuis. Maar nee, ja, tuurlijk, absoluut. Ik vind, dat is ook niet alleen als Belg, Vlaming, ook als Limburger, als muziekliefhebber. Dat is echt letterlijk naast de plaats waar ik opgegroeid ben. Dus ik ben daar naar school geweest en naar Kerksken op een Kiewiet. Dus ja, eigenlijk wel, ja. Het is wel een tweede thuis.